dag 8 van de BMW GS Trophy 2020. En zouden de deelnemers van de Trophy deze ochtend ook maar iets hebben gezien van dit prachtige landschap? Waarschijnlijk niet, want deze laatste dag in Nieuw-Zeeland is een allesbeslissende dag vol uitdagingen. Het klassement ligt nog open en zelfs Team NL kan theoretisch gezien nog winnen. Natte voeten zijn er vandaag voor iedereen. Bijna 50 rivierdoorwadingen maken het een vochtige dag. Vooral voor degene die in een rivier even een voetje bij moeten zetten of zelfs een F850 GS uit het water moeten tillen. En Peet heeft zo zijn eigen manier om het water uit zijn laarzen te krijgen. Mijn laarzen zitten helemaal vol met water, dus ik laat het er even uitlopen. Goedemorgen, de laatste dag van de Trophy. We zijn allemaal hartstikke nat, want we hebben echt al wel meer dan 20 rivierdoorwadingen gehad vanochtend. We zijn hier bij Special Stage 1. Er moeten twee man op een motor met twee jerrycans die kant op rijden. Er staat een derde man te wachten. De man achterop en de derde man pakken de jerrycans, rennen hier door de rivier naar het eindpunt. Degene op de motor brengt de motor terug. We zagen net al Zuid-Afrika heel hard crashen. Hier achter me zag er echt heel naar uit. Dus ik ben bang dat zij de leiding in het klassement gaan verliezen. Nederlands tactiek is doeltreffend. Met de lange Jaap achterop verliezen ze bij het afstappen weinig tijd. En snel rennen, dat kunnen de mannen. Ze geven alles en dat werpt vruchten af. Team NL zet hier de snelste tijd neer en gaat vol vertrouwen op naar de allesbepalende laatste special stage. We zijn er, de trofee zit erop, het is afgelopen, althans wel voor mij. Daar is mijn camping, maar de mannen en Nicky gaan hier nog één special stage doen, de allerlaatste. Telt dubbel qua aantal punten, dus dat is nog erg belangrijk. De mannen hebben het vanochtend erg goed gedaan met special stage 1. Dus als ze het hier ook heel goed doen, dan kan er nog wel eens iets bijzonders gebeuren in het algemeen klassement. Ze gaan ervoor. Xavier start voor Team NL en dat gaat op zijn manier, hard maar beheerst. En in deze beheerste stijl herkennen we Jaap. Peet sluit de Nederlandse beurt en doet dat erg snel. Fantastisch, echt super goed. En Nicky had gelijk, want Nederland veegt vandaag de vloer aan met de concurrentie en pakt met maar liefst 95 punten de dagoverwinning. Dat is de tweede van deze trophy. En wederom doen ze dat op een dag waarin pure motorbeheersing een belangrijke rol speelt. Het zit erop, de laatste dag International GS Trophy in Nieuw-Zeeland. We hebben gelachen, we hebben het zwaar gehad, we hebben geknald. Vandaag de laatste dag, we hebben vol risico genomen en het heeft goed uitgepakt. Ondanks in mijn team drie verschillende moedertalen, hebben het goed gedaan. We kunnen terugkijken op een goede prestatie. Niet bovenin de lijst, een klein beetje onderin, maar het was gezellig en leuk en heel veel nieuwe ervaringen opgedaan. Top. Het rijden in Nieuw-Zeeland is een geweldige ervaring. Prachtige off-road wegen, super geasfalteerde kustwegen. Schitterende route gereden en met heel veel nieuwe vrienden. Wij hebben vanochtend nog een goede special stage gehad en wij gaan vanavond de uitslag zien. We hopen op een mooi resultaat. Hoppa! Uiteindelijk pakt Team Zuid-Afrika de overwinning. Maar Nederland maakt als debuterend land een uitstekende indruk door als nummer 4 te eindigen in deze BMW GS Trophy 2020.